Koningin Maxima had vanmiddag het nieuwe Fries Museum in Ljouwert openen. Troch het zwet van Grutte Pier uit een kisten te heljen en daarmee het museum in te rennen. De volgende optreden van dichter Tseert Brunja. Maxima kreeg een rondleiding van een oere in het museum. Nevens directeur Saskia Bak wie de koningin het geïnteresseerd in de werken die in het museum hingen. Op het Zeiland stieren duizenden mensen. Het Fries Museum verwacht het zo'n 100.000 bezoekers per jaar. Het museum is joerd om 8 uur vergees iepen van publiek. In de buurt van Koudem wordt joerd onderzoek die naar een moord uit de Tweede Wereldoorlog. In 1944 is daar een man delsketten. Waarschijnlijk gaat het om een verrader die troch het verzet vermoorden is. De opgraving wordt dien op lijst van de politie. Frieske hierappelboeren en verwerkers kunnen de komende jaren een soort yield verdienen in China. Een delegatie van 54 Chinezen is joerd op bezoek in het patatfabriek van Jesterbjerm. Het bedrijf had plan voor een fabriek in China. Patat is vooral bij jonge Chinezen heel populair. Er lijkt volle minder goud in het skipswrak van de verneemde Lutine als ontnota tocht waar. Dat stiert in het boek van Martin Hendriksma dat joord uitkomt. De Lutine zonk eind 18e eeuw tussen Vlieland en Skilge, maar aan boord een grote lading goud en zilver. Goudziekers hebben altijd bezocht om de Scot boven wetter te krijgen, maar dat is nooit slagen. Joen en vannacht Rijnwetter. Het wordt zo'n 12 graden. Morgen rijnt het maximaal 18 graden en er stiert een stevige wind uit het noordwesten.